Het is de grootste zinnenboordrace van de wereld. De Solar Challenge is deze week alweer voor de 5e keer in Friesland. De route start in Grijns en gaat dan via Drachten-Snits uiteindelijk naar Haas, dat ze tongensje de tolships komen. Sneun is de finish in de Prinsentuin in Ljouwert. De zinnenboorten zijn door het team zelfs betocht, ontwikkelen en bouwd. De volsluitende Solar Challenge caravaan bestaat uit 350 mensen en goed 40 teams gaan de strijd met elkaar aan. 15 teams komen uit het buitenland, als Bahrein, China en uit Amerika. En alles draait maar om één ding. Waar helpt de meeste kracht uit de zinnen en wordt de winnaar van de Solar Challenge 2014? Het kampement van de Solar is Delstrutsen bij de Lei en bij de Rottervallen. Juiste jong wie er in de Drachtse Veert nog een wedstrijdonderdeel. Joet gaat het eerste pad van de etappe van de Rottervallen naar de Snitse Mar. We volgen de Challenge A-klasse, dat 23 teams in uitkomen, waaronder een soort uit Friesland. Onderdeel hier met skade. Van Justriana hebben we de onderdeel nog uithellen. Ik ben een 1 uur jouw aan bezig geweest. En dan gaan we alles erin zitten. Krijg op die voor de race. Het zonnebootteam van Haal Noordwind uit Ljouwert is Nederlands kampioen, maar had deze week vanwege Meleur nog niet eens varen kennen. Nou, we zijn nog niet gestart omdat we problemen hadden met de motor. De vertraging van de motor die is losgeschoten van de motor zelf, waardoor we geen aandrijving meer hadden. Dus we konden eigenlijk helemaal niet varen. En de Cute zit het net maar. Waar ben je naar op zoek? Ja, de sleutel van het busje, want we moeten de auto met de trailer naar de helling krijgen. Maar dat is nog wel een uitdaging. Aangezien we best wel wat rotzooi hebben. Wils het zonnebootteam terugziekert, gaat de wedstrijd intussen van start. Boot 1 Solar Team is aboard from Snake. De start is al hoor. Ja, gaan we niet meer redden, want sleutel kwijt en benodigde spul zoals het stoeltje en zwemvest, dat ligt allemaal in het busje. Dus we kunnen niet starten. De koprenners van de wedstrijd binnen dan al lang op wijs. Hier bij Nest treffen we nog de eersten in de A-klasse. De NHL Solarboot en daar komt ik de Synergy van het ROC Drachten. De problemen liet je oplost. Hoe gaat dat? De finish is bij het Kruiswetter op de Snitse Mar. Maar deze Poolse deelnemers hebben dat net zo begrepen en komen uit bij de Grutte Potten. De coachie begreep er meer van. Alle uitslagen kan je nazien op internet.